De jeugdvoetbalopleiding Zeeland, de JVOZ, gaat samenwerken met Feyenoord. Samenwerkingsovereenkomst biedt kansen voor Zeeuwse voetbaltalenten. En verder in deze Zeeland nu. Stemmen van Zeeuwse statenleden niet veel waard. Een archeologisch museum eindelijk heropend. Goedenavond. De jeugdvoetbalopleiding Zeeland gaat samenwerken met landskampioen Feyenoord. Vanmiddag zijn in Rotterdam de handtekeningen gezet door beide partijen. En het samenwerkingsverband gaat komend seizoen al in. Ja, verslaggever Tom Druppers die staat op het trainingscomplex van Feyenoord. Ja, Tom, Feyenoord is natuurlijk een hele aansprekende naam. Maar wat betekent dit voor het Zeeuwse voetbal? Nou, dat betekent dat de grootste Zeeuwse talenten vanaf komend seizoen mogen hopen op een overstap naar Feyenoord. Wij hebben in Zeeland helaas geen betaald voetbal. En eigenlijk is de JVOZ er om grote talenten de kans te bieden om alsnog het betaald voetbal te halen. Die talenten die mogen dromen vanaf komend seizoen van een overstap naar misschien wel de Kuip, die hier 200 meter achter mij ligt. Op dit moment werkt JVOZ nog samen met die andere club in Rotterdam, Sparta. Maar vanaf komend seizoen gaat daar dus verandering in komen. Ons contract met Sparta liep af en Feyenoord heeft via onze oud-voorzitter contact gezocht met ons. Dus het initiatief is eigenlijk van de andere kant gekomen. En dat hebben we met beide armen natuurlijk ontvangen. In Vlissingen zullen Feyenoord-trainers komen om Zeeuwse talenten te trainen. En de trainers van de JVOZ kunnen hun kennis bij Feyenoord gaan bijspijkeren. De samenwerking moet vooral voordelen opleveren voor de Zeeuwse voetballers. Wij hopen natuurlijk nog meer dingen van Feyenoord te kunnen leren. Als het gaat om videoanalyse, als het gaat om krachttraining enzovoort. Zij hebben natuurlijk een gigantische voorsprong op ons. Maar ja, wij willen er ook alles aan doen om het Zeeuwse talent nog beter te maken. Vanmiddag tekenden beide partijen voor een samenwerking van voorlopig 2 jaar. Bij Feyenoord willen ze met deze samenwerking onder andere een beter beeld krijgen van de Zeeuwse talenten. Het belangrijkste is dat wij als Feyenoord zijnde een bijdrage willen leveren aan de talentontwikkeling in Zeeland. En dan denk ik dat JVOZ de geschikte partij daarvoor is. Ja, daartegenover willen we ook nog een grote bijdrage leveren en de talenten onder de aandacht krijgen. Dat is uiteraard vanuit ons belangrijk, want wij zijn van mening dat zeker in Zeeland genoeg talent rondloopt. Voor Feyenoord biedt het de mogelijkheid om talenten eerder naar Rotterdam te halen. En voor de Zeeuwse jongens en meisjes van de JVOZ is de stap naar de kerstverse landskampioen een stuk kleiner geworden. Door de bijdrage die we leveren met kennisdeling proberen we het niveau in Zeeland dan wel via JVOZ, maar dan ook omliggende clubs daarmee te laten profiteren. En als dat uiteindelijk naar voren komt, dat er een talent komt dat de overstap maken uit ooit het stadion gaat halen, ja, dat zou alleen maar mooi zijn, maar dat moet de tijd maar uitwijzen. Tom, zijn er nu al Zeeuwse talenten die vanaf komend seizoen die overstap naar Feyenoord gaan maken? Jazeker. Indy de Punder uit Kwadendamme die maakt komend seizoen al de overstap naar Feyenoord. De Punder is een talent dat volgend seizoen gaat spelen bij de belofteploeg van Feyenoord. Daarnaast heeft Feyenoord al een ander Zeeuws talent in de gelederen. Dat is Kelvin Nijenhuis, een 15-jarige spits uit Zierikzee die onlangs een 3-jarig contract tekende bij Feyenoord. Hij heeft alleen geen verleden bij JVOZ, maar als het goed is gaat dat met de samenwerking de komende jaren wel goed komen. Want dat betekent dat er steeds meer Zeeuwse talenten de overstap zullen maken naar de jeugdopleiding van Feyenoord. Tom Druppers, dankjewel. Natuurgebied Oranjezon wordt volgens de gemeente Veren steeds vaker gebruikt als ontmoetingsplek om seks te hebben. En daarom zijn in Oranjezon deze borden geplaatst. Inwoners hadden bij de gemeente geklaagd over seksuele handelingen door naaktrecreanten. En ook zou via sites en social media worden afgesproken om elkaar te ontmoeten in de duinen van Oranjezon. Wie nu nog wordt betrapt, krijgt direct een boete. Voor het nieuwe vervoersplan van de provincie is een wetswijziging nodig, zegt provinciebestuurder Harry van der Maas. In het plan rijdt er straks niet meer door elk dorp een bus, maar worden reizigers met bijvoorbeeld deeltaxis naar haltes gebracht buiten het dorp. De wetswijziging is nodig om de aanbesteding in goede banen te leiden. 2 Oekraïense mannen die vorig jaar van de rechtbank in Middelburg 3 jaar cel kregen voor mensensmokkel, zijn in hoger beroep tot 4 jaar cel veroordeeld. Al hoeven ze hun straf voorlopig nog niet uit te zitten van het Hof. De mannen vechten momenteel in Oekraïne tegen de Russen.
De twee werden op zee betrapt op een zeilboot met 11 Albanezen. Die wilden ze naar Engeland smokkelen. Het is derde Pinksterdag en dat betekent op meerdere plekken in Zeeland traditiegetrouw ringrijden. Zo ook in Oost-Soeburg, waar een van de deelnemers inmiddels in West-Brabant woont, maar elk jaar terugkomt. Omdat het iets is wat een lifestyle is. Het is passie om dit te kunnen doen. Ik doe dat nu al, ik zat ondertussen te rekenen 32 jaar. Dus ja, daar ben je mee opgegroeid en dat kan je niet laten. Het is echt gewoon de sport, daar doe je het voor. Het ringrijden in Oost-Soeburg is een soort reunie geworden voor Saskia. Voor haar begint het genieten op zo'n dag 's ochtends vroeg al in de auto onderweg naar de wedstrijd. Dan ben ik blij dat mijn paard in de trailer zit, dat ik een hoofdstel bij me heb, dat er vaak een kind naast me zit, dat ik een kop koffie bij me heb, dat ik er weer in zit en dat we lekker kunnen gaan rijden. Daar begint het ontspannen gevoel van we zijn op weg en zometeen zijn we er en dan gaan we een dag plezier hebben met elkaar. Een bijzondere provinciale statenvergadering vandaag in het statencomplex in Middelburg. Want de Zeeuwse statenleden konden hun stem uitbrengen voor de Eerste Kamer. En verrassend is dat de Zeeuwse D66 en ChristenUnie allebei op een andere partij hebben gestemd. Maar eerst, hoe gaat dat stemmen voor de Eerste Kamer nou ook alweer in zijn werk? Als burger kun je niet rechtstreeks op Eerste Kamerleden stemmen. Daarom worden de Eerste Kamerverkiezingen ook wel getrapte verkiezingen genoemd. Want je kunt wel indirect stemmen. Het werkt als volgt. Bij de Provinciale Statenverkiezingen breng jij je stem uit en de statenleden die dan uiteindelijk gekozen worden, mogen vervolgens hun stem uitbrengen voor de Eerste Kamer. Is er een partij groot geworden, dan is de kans groot dat die partij ook groot gaat worden in de Eerste Kamer. Er is wel een maar, want de waarde van een stem van een statenlid wordt elke 4 jaar uitgerekend op basis van het aantal inwoners van de provincie. En omdat Zeeland in verhouding een provincie is met een relatief klein aantal inwoners, is de stem van een statenlid dus ook hier minder waard. Anders gezegd, een Zeeuws statenlid levert 100 punten per stem op. Een stem van een statenlid in Zuid-Holland is bijna 7 keer zoveel waard. Ja, politiek verslaggever Heiko Striekman. Ja, D66, ChristenUnie hebben dus niet op hun eigen partij gestemd. Op wie hebben ze dan wel gestemd? Nou ja, duidelijk is dat het een kwestie van koehandel is. De SGP wilde in de Eerste Kamer de 2 zetels behouden. En om dat te doen moet je dan aan andere partijen vragen van joh, wil je eventueel op mij of op onze partij stemmen? Heeft alles te maken met restzetels. En de ChristenUnie die is daarvoor gevraagd hier in Zeeland. Ja, en vanwege die restzetel is het dus niet altijd aantrekkelijk om op je eigen partij te stemmen. Heeft het weinig zin. ChristenUnie dus SGP, D66? Die heeft op de VVD gestemd. Dat is een coalitiedingetje natuurlijk. Ze zitten samen in het kabinet. Wat je zegt, het heeft alles met die restzetels te maken. Er zijn 8 restzetels te verdelen. En dan is het eigenlijk heel simpel gewoon een gereken van oké, wie moet dan nog waarop stemmen om uiteindelijk een extra zetel te bemachtigen. En ja, opvallend is wel dat ook binnen Provinciale Staten daar lang niet iedereen voorstander van is. Dat doen wij gewoon niet. We hebben 1 keer per ongeluk een restzetel gehad omdat iemand iets verkeerd had ingevuld. Daar waren we blij mee, maar wij doen niet mee aan het handjeklap. Feitelijk ligt het al vast. Hè. De kiezers hebben al bepaald hoe groot de partijen worden. En vanmiddag is dat een uitwerking daarvan. En dat is dan met een zetel meer of minder ook nou niet heel indrukwekkend. Jullie zijn nog niet benaderd door een andere partij met de vraag: stem op ons? Nee, dat is niet gebeurd. Blijkbaar was dat niet nodig. Ik heb het eerder meegemaakt dat het wel gebeurde. En dat is het hele systeem. Volgens mij maakt dat allemaal niet zo heel veel uit. Nou ja, er is achter de scherm natuurlijk wel gekeken. Hoe kunnen we ook als SGP weer de 2 zetels behouden? Dat betekent dus dat we echt geen fouten mogen maken. Sterker nog, er zijn natuurlijk een aantal restzetels te verdelen. Zo werkt dat altijd. En dat er even goed naar gekeken en op gerekend wordt. Nou ja, wat mij betreft kan en mag dat. Ik snap dat dit soort strategische plannetjes gesmeed worden. Dat is echt voor de rekenmeesters en niet voor mij. Stemmen op de Eerste Kamer. Eervol? Eervol, absoluut. Maar die koehandel die hier al vooraf gegaan is, daar ben ik het niet mee eens. En ik hoop dat er een andere oplossing gevonden kan worden, zodat de democratie weer eer aan gedaan wordt. Want dat koehandel dat hoort alleen bij een bananenrepubliek, vindt u niet? Ja, maar als je dat dan niet wil, die koehandel, dan moet je ervoor zorgen dat wij als kiezers rechtstreeks kunnen stemmen. Ja, absoluut. Het zou mij niet verbazen als het er ooit van gaat komen. Want eigenlijk alle partijen zijn toch wel van mening dat dit niet een manier is. En je kunt je misschien ook wel afvragen of je dit nog moet willen. Want partijen hebben op deze mate toch wel best veel invloed. En daar kun je natuurlijk je vraagtekens bij zetten. Heiko Striekman, dank je wel.
Het Archeologisch Museum in Aardenburg is na een kleine 2 jaar weer open op de nieuwe locatie bij de Sint-Baafskerk. De weg naar het nieuwe museum was geen gemakkelijke. De verbouwing liep 1,5 jaar vertraging op, waardoor het museum nu pas open kon. En in 2016 raakte het nog een grote Europese subsidie kwijt, waardoor een verhuizing naar de beoogde locatie niet door kon gaan. We hadden natuurlijk heel graag in het voormalig stadhuis geweest. Dat is zeker. En dan waren we al lang een aantal jaren operationeel ook geweest. Hè? Want de bedoeling was toen, 2016, beginnen met de bouw en ongeveer 2018 oplevering. Dan zouden we dus nu al 5 jaar in een museum hebben gezeten. Ja, dat is niet doorgegaan, helaas. Maar dit gebouw voldoet ook eigenlijk. En dus is het vandaag een feestelijke dag. De collectie met Romeinse vondsten uit Aardenburg is onveranderd. Maar verder herken je het museum niet meer terug. Dit museum is veel ruimer van opzet. Het is modern ingericht. Het is meer interactief, met name ook voor kinderen. Zo zijn er allerlei spellen, kun je een kijkje in de Romeinse keuken nemen en kun je zelfs de geuren uit een Romeins badhuis ruiken. Het museum is nog niet helemaal af. Nee, het is nog niet af. We hebben nu op dit moment alleen de begaande grond ingericht. De begaande grond heeft de Romeinse afdeling. En we zijn nu nog van plan om op de verdieping de middeleeuwse afdeling in te richten. De onderste verdieping is in ieder geval vanaf vandaag iedere dinsdag tot en met zondag te bezoeken. Een overwegend zonnige dag in Zeeland, maar door een noordoostelijke wind werd het maar maximaal 17 tot 19 graden. Zoals hier in Wolfertsdijk. En morgen dan wordt het zonniger en ook warmer, met 's middags 19 tot 23 graden. Maar dat is maar 1 dagje, want daarna wordt het koeler. En vanavond de eerste aflevering van onze nieuwe serie Groot Gelijk. In de serie verhalen van mensen uit de LHBTIQ+-gemeenschap in Zeeland. In aanloop naar de landelijke Roze Zaterdag. En dat is zaterdag 17 juni in Goes. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.